Goedemiddag, in deze video gaan we even kijken hoe de gebruikersnaam en wachtwoord van een Flepos-account aan te passen in Aegis. Dus eerst starten we Aegis op. Aegis opstarten door één keer op het Aegis-symbooltje te tikken in de Windows desktop. Dan moet het programma even opstarten. Die duurt even. Oké, hier kan je de versie van Aegis meteen controleren. En eens Aegis opgestart is, gaan we in de administrator mode de GPS-configuratie aanpassen. Nu, om in de administrator mode te gaan, zullen we lang op het GPS-symbool in de buttonbar blijven duwen. Om dan het menu te zien te krijgen dat verscholen zit achter die knop. Aegis is opgestart. We duwen dus op de GPS-knop in de menubalk en kiezen dan voor Administrator. En onder Administrator gaan we op het hamertje. Daar niet zelf op klikken, maar op het driehoekje ernaast. Dan kunnen we kiezen voor GPS-configuratie. Onder de GPS-configuratie zit er één meetstijl aangemaakt. Die selecteren we. Dan op de knop Edit duwen. En dan zie je hier Options bovenaan in de statusbalk tussen haakjes Flepos. En dat betekent dat we op dit ogenblik de meetstijl Flepos kunnen gaan bewerken. Als we dan gelijk naar het derde tabblad Entrip gaan kijken. Ja, we zijn dus naar het derde tabblad genaamd Entrip gegaan en daar zie je het IP-adres van de Flepos server met de datapoort. De mountpoint die geselecteerd is en je ziet hier staan VRS31GLO. Zowel GPS als GLONASS-satellieten worden meegenomen. Het is een RTK-oplossing en hier moet je dan eigen gebruikersnaam en eigen paswoord gaan invullen. Nadat deze gegevens ingegeven zijn, ga je gewoon terug naar profiel en duw op OK om de wijziging op te slaan en ben je helemaal gereed om verder te meten. De A-knop van administrator laat je toe om terug te gaan naar de eenvoudige gebruikersweergave. Zo, veel succes ermee, dag.